Mark Snartek staat daar aan de buitenkant op nummer 8 voor Unitas. Jordi van der Heijden. En dan de national champ volgens de UCI, Martijn Scherpen. Voor de Wissing Crossers staat hier aan het startdek met plek nummer 4, Martijn Jaspers. Verkennen we uw topsportselectie, Mr. Raymond van der Biezen. Voor het Project BMX, Mr. Klein van der Wetering. En dan voor Team Verlu, dames en heren. Hij doet het internationaal bijzonder goed dit jaar. Dames en heren, voor Dave van der Berg. Voor de KWU topsportselectie staat er op startdek Mr. Jelle van Gorkum. En last but not least, voor FCC Amazone, Twan van Gent. Succes. We zijn betrokken in de categorie Elise Man. Wie gaat hier de whole shot pakken? Het zit heel dicht van elkaar. Twan van Gent lijkt heel goed onderweg te zijn. Gaat hij dan die whole shot pakken? Hij is hier. Project BMX zit er ook goed bij. Ja, Jasper zit er buitenkant. Ook hij doet goede zaken. Raymond van der Wies op die tweede plaats. De achtervolging in Chattend op de nummer 148. Het is Twan van Gent die aan de leiding gaat. Twan van Gent, de man uit het nationaal team. Gevolgd door zijn collega natuurlijk van der Wies. En daarover van Gorkum. En het oranje setje is compleet zo. De plaats van de vier is de Glenn van de Wetering. Met zijn oranje jongens die het gaat doen vandaag hoor. Het is Twan van Gent die afstevend op de overwinning. En Twan van Gent pakt de winst voor van Gorkum en van der Wies.